Hallo, mijn naam is Paul Bennekes. Ik ga hier laten zien hoe ik een keyboard repareer. Bij deze was door een ongeluk de toets gebroken. Ik heb de onderkant eraf gehaald. Dan kunnen we de toetsen terugdraaien en dan zie je de gebroken toets weer. Ik haal een heel segment van 1 octaaf, kan ik er zo uitklikken. Eerst een schroef losdraaien, de andere kant ook. Daar klik ik hem los en ik vervang hem met een precies zo'n segment uit een sloop-exemplaar. Vastklikken gaat eenvoudig. Ik maak hem weer vast. En als ik het toetsenbord weer terugdraai, moet je opletten dat de bekabeling niet, dat er geen kracht op komen te staan. De onderkant komt er weer op. En het toetsenbord is weer volledig te gebruiken.